Nee, nice. Dan was ik. En Money Heist is ook zo interessant. Ik denk die professor is like a genius. Of het dan maar hier. Daar gaan dat like. Ja, op je bank. Money Heist. Oh, no, jij moet wel zo kijken. Waar die meisjes. Waar die meisjes die dan maar voor die bank gaan lopen. Taxi. Taxi. Relatief. Oh. Hij is net zo cool. Oh. Ik ga dat weer kijken. Ik kan niet geloven dat je nou met die teksten gekeken hebt. Later wel. Hoe dan hebben we toen altijd op kinderen spelen? Ik heb gezien een taxi. Wat interessant. En ik besef wel soms en kijk ik wel series is oor. Weet ik nog dat. Kijk ik het oor. Dan als ik dan zie ik nog misschien wel een lekker movie en zo. En zie ik nog misschien een lekker movie. Een lekker movie en denk ik nee, ik wil omkijken. Maar als ik zo dingen ze achterna en dan als ik misschien nog een series weer klaar kijken, dan zal ik een movie moeten kijken. Dan zal ik nog een movie kijken. En besef ik nee, gewoon soms dan denk ik zie een mensen die movie en denk ik nee, dan is het kan niet lekker. En dat is actually very nice. Heel. Pardon? Yun lang yung pamilya. Wat dan moet weet je toch maar dat is een Stranger Things. Stranger Things, ja. Kanya ulit. Dus ik ga meer zo kijk maar. Moet iemand dan wat like smart of dan. Zien jullie dat? Nou, dan denk ik zal je van Emily Perez ook al. Maar ik denk dat jij ziet was het kali die movies man. Als je bij jou ziet like dat nee, toen ik dat gekeken. Toen het mij ook laat denken ik wil marketing doen man. Ze doen like marketing en ze is van Amerika denk ik. Ze is zeker. Maar ze is ook allemaal niet van. Maar toen gaan ze van zo zo. Vanwege zo. En toen ze like kwaai. En ze bij je mensen wat intimideren. Ja, en zo gaan ze doen salon en zo. Ze doen salon en zo. Ze like ze ideeën like lekker ideeën ze cliënten en al meer van haar ideeën. En zo. Dat is very nice actually. Dat wil ik season 5 kijken. Wat vandaag ook. Ik klaar ben. Doe je? Wie wil het? Ik zal er maar klaar geweest. Je weet ook Hoeveel episodes? 10. En dan lekker bij. Anders bij alle seasons is 10. Very nice. Itu mah lekker maken dan pada masa sa pendis so. Wala ka mag taste. Masih naman ako. And alat na ko ma open home ko ma kan. Also say the stay and stuff. So. I love it. Oh my god. Jadi itu anjir itu. Pizza ini kastan kawan sa apa apa. Leto. Lihat kau kemana sa apa apa. Ano sulit sekarang kamay biya una yun na hasip ko na yun biya niya na sumak itu tuh sih itu aku tuh itu aku sok ya aku tuh sih Lo yalla kan to på YouTube channel ikke så lite in this. Belas. Oké yalla so vandaag so video gaan actually net een lekker praat. Maar voor ik moet het we gaan ik over Melissa die voor is helemaal praten. Welkom terug weer op de channel. Dank je voor die wat subscriben. Dank je voor die wat die video's like, kijk, share, comment zoals je het. En als ook net een reminder, was een giveaway, small giveaway. Once we reach 50 subscribers, we're gonna do a giveaway.
3 winners. We're gonna select 3 winners randomly. Wat jullie moet doen is, you just have to subscribe to our channel, like the video that we talk about the giveaway. Again, like that video and then comment done. Dat is wat jullie moet doen. Subscribe naar onze channel, like a video en comment done. En share. Deel vrienden. Ons zal het bij je wel delen. Dat is een bonus. En als ik jullie is, zoals ik in de vorige video ook genoemd heb, ik zal mee die giveaway wel prijsvinden. Like, ja. Dat is maar in het begin van het hele. Ja. Maar ja, oké. So, vandaagse video gaan actually net oor. Ons gaan iets willen vertellen wat ons vandaag gedoen het. En daar gaan we net praten over wat onze jaar was, hoe mijn jaar was, hoe Melissa's jaar was en alles daar. En net reflect op het jaar wat erbij is. Oké, so vandaag heb ik Melissa's nails gedaan. Ik heb Melissa's haren gedaan. Melissa had een lekker slaapje gevat. Jo. En ik heb toen mijn nails gedaan. Of van die rode kleur. Toen heb ik mijn nails gedaan. Hele is een beetje flora. Toen verschil aan mijn looking. Maar wat. En als ik aan elkaar in deze gaan optreden, ik is in het bij voor verkouden. En ja, zo. Ik heb eigenlijk gekocht vandaag. Toen Melissa opstaan, toen ik toen ik kom kijken was er waar. Ik ben zitten dat ik in de kamer aankom en dus ik dus. Maar het is heel pakjes gewoon met wat. Dus ik zei, bij mij ook kijken waar is gay. Maar ja. Was het de rustige dag? Het was bij een rustige dag gehad en dat was bij een nice actually. Lekker niet rustig, dus ik bij het warm. Maar vandaag was nice vooral niet rustig, reis, indoors. Ja, zo die video gaan we basis reflect door. Hoe het jaar was. Het is zo dankbaar is. Het is leren dat ik was uitschrijven en weer naar iets. Oké, zo kan ik maar beginnen. Die vloer is mijn. Zie die vloer is mijn. Vloer is yours. Oké, zo om mijn woorden weer aan te beginnen. Ik heb gezegd, ik denk ik heb gezegd dat we toch even aan mijn jaar gaan wees. Maar mensen maar altijd zo in een twee, altijd zo uit die. Maar ja, mijn jaar kom ik begin bij januari. Januari was alright, februari was alright, februari was februari. Ik heb in februari bij Melissa gaan like naar Melissa toe gegaan en februari heb ik naar jou toe gegaan. En jelle ik is nog snel om te gaan kijken. Ik heb mijn kleren gehad om te gaan kijken, maar ik heb ook klomp kleren aangepakt. En toen ik mij kom krijgen, toen was mijn kleren in de kast en alles daar. En dat ik nog bij was. Maar ja, wat betekent dat jelle? Was het met bij een nice, like, dat is nice. Ik heb beheerd gezocht. Maar ik heb zeker eens in het middel van het jaar begonnen werken. So toen besef ik wil een beetje werken en alles daar. Maar ik is wat training en dat heeft lekker uitgewerkt. En zoals jullie weet, like, die hele dag aan. Ik was in de excited voor die weer. Ik heb het aangekomen voor die werk. Dat is een group chat geweest op WhatsApp. Ik is naar die plek toe, like, dat was een 2-day training geweest. Ik is naar die plek toe. En dan heeft die uitgewerkt zoals ik moet uitwerken. Jullie komen aan bij die huis. Like letterlijk, ik ben zo Uber van huis. So ik ga Uber huis, zoals ik Melissa gekregen. Like, haar ankel heeft dus gekregen. Samuel. Ik praat niks. Ik zeg wel, maar ik weet dat ik niets is en ik nog niet laten zien. Jullie, ik heb ook heel blij maar boodschappen, maar ik was like so emotional. Jullie, toen ons bij die huis kom, like, ik ben zak neergezet, toen kom ze naar mij toe, dus ik zei mijn trakje, dus toen loop ik eraan en toen weet ik bijvoorbeeld, ik was letterlijk zo excited, is wel eens eigenlijk aan afvallen, ik was laat naar vakken om mij voor te bereiden voor die taken, like assessments dat we zo doen bij die training.
En ja, ek was ek die so sê door ek die weer gekry en maar toe dink ek, okay, soos hulle sê, alles werk uit soos dat die mens dit wil hê, nie? En julle was so kwaad. Ek was letterlik baie kwaad in hartseer. Ook aan die ander kant, dat ek nie weer apply het. Dat ek het apply, ek het al 2 onderhoude, dink ek, vir invite. En ek het gegaan, ek het opgedaag, he. Want ek was like, want die ding is van die, ek was like, ek sat hier vir die week, ek het gegaan vir die training, ja, ek was excited. En toe sê ek teleurgestel, en ek wou nie weer die teleurstelling voel he, maar ek sal maar net weer moet probeer as ek. 'n mens moet sulke goed oorkom om te wil wees haar wees. So sad. Maar ja, weet ek aan guys, julle, ek het so baie goed hierdie jaar geleer en een van die baie dinge wat ek geleer het, was dan nou werk jy altyd uit soos wat die mense het wil hê. Ja, nee, julle so. So die wat my ken, sal weet dat ek gaan nie in detail en gaan nie, want ek gaan nie alles detail sê nie. Ek gaan nie in detail en gaan nie. So, ek is al 2 jaar klaar met die skool. En ek het 'n gapjaar gevat. Die eerste jaar was 'n gapjaar en die tweede jaar was eintlik toe ek weer moes soek en dat ek ook moes gewerk het en dat bla bla bla. Maar dat het ook niet gewerkt. En dan is dat nog iets dat ik voor dan is nog iets dat ik wil doen en wat. Ik heb voor die 2 jaar het ik probeer. Even in mijn gapjaar het ik probeer en dat het uitgewerkt. Ik heb 4 jaar het ik probeer, guys. En mijn eerste ding het uitgewerkt. Like, de eerste keer toen ik geprobeerd het, het uitgewerkt. En ik kan vandaag en ik is het, weet je, trotsheid. Oh my word! En dit sê dat dit uitgewerkt voor mij. En dat is ook om ik sien uit voor die nieuwe jaar. Ik sien uit voor die nieuwe chapter in mijn leven. En onze levens. So ja, ik heb met de trotse in volhard. Sê dat het uitgewerkt het voor mij. En ik is so excited. Ik is letterlijk so excited. So, word of the day. En ik ook maar steeds die mensen altijd zeggen word of the day. Ik was zo week gekry, so week. En ik ook maar zeggen word of the day. Nie opgee nie. Al hierdie eerste probeerslag nie uitgewerk. Probeer weer tot wanneer het uitwerk. Julle sal nie spyt wees want ek het weer probeer en vandaan sit ek met trots en volhard en ek kan sê dat het uitgewerk vir my. Oh my word, ek het ook moedvol gesê. En julle, ek is baie dankbaar dat ek nog kan lewe. Ek is baie dankbaar dat ek en Melissa kan saam wees nog. En ek en Melissa nog altyd saam is. Ek is letterlik baie dankbaar. Ja. En ek is baie dankbaar dat ons by familie kan wees. Dat ek gezond is, dat jy kan gezond is. Like, om te dink julle, ek dink ek het al eeuwig gepraat. Maar ek gaan nog nie in detail en gaan nie meer nie. Maar ek is baie beter as wat ek verlede jaar was. Ek was verlede jaar eintlik baie siekies. As julle die foto's kan sien, iemand kan julle mense kan even in die foto's sien dat ek verlede jaar lekker was en alles daar. Maar ons is dankbaar. Ja. Onze familie is gezond. Ons is gezond. Misschien niet met reële familie is baie weer jaren. Maar allemaal is gezond. Dat is één ding waar ik dankbaar is. Gezond. Het is door leven. Dat is de hele dag graag. My word. Ja. Voor je begint met je mond vol. Ik heb je mond vol. Kan je het toch niet met een beetje water geven? Ik heb nu een mond vol gepraat. Ik heb je mond vol. Ze zullen dan zeggen dat dan werk je altijd zoals wat oors het wil heen.
Like, also altijd de lange poolstapelen. Like, deze guy dan, no. Ja, no, but, ja, 5 minutes, believe, bla bla bla. Dat werkt nooit 18, dan voelt het dus een failure. Het is kwaad weer. Ook alweer dingen nooit van mij uit. Maar eventueel als je tot stilstand komt, en dan besef je actually dat dat zijn reden gaat, iedereen wil opgaan natuurlijk. Maar dan zie je hoe werkt het dan actually beter uit als wat is zo, als je je zin recreëert. En het is dat een paar keer om mee proberen. Ja, inderdaad, dat is onlangs, een paar keer gebeurd. een paar keer. Maar goed, wat niet voor mij te proberen is wat ik wil alleen. En dan besef je achterna, maar oké. So ik is op een punt waar ook opeens is te leren stel. Het is een beetje wanneer je verleiding gaat en dan of je verleiding zo hee. Maar ik denk ik begin de eigen meer patience geleerd. Om te beseffen dat daar is een reden. Kom ik dan hier aan ik weet. Ik vat dit een beetje van naar waarom bij reden ik te komen te beseffen dat het nog een met tijd is. Nee, nou niet. Maar verder aan was mijn jaar moeilijk, hard, survival mode weer eens. Waar ik het weer, ik als persoon, zo ik het dan met leden naar familie. En mijn familie. Ja, dat is dat. Ik is dankbaar dat ik leer dat kon maken. Dankbaar dat ik die kunst kan zitten nog steeds zodat. Dankbaar dat ik eigenlijk voor jullie is. Ja. Eventually, ja. Ja. Dan het wel meer ik geweest. Dus ik zei, hoe ze daar staan met goed. Dat is, sorry. Dat is iets dat er 2 jaar terug moest gebeuren. Een jaar terug moest gebeuren. En toen dit het eindelijk een jaar gebeurd. Voor gelijk is bij je trots op die girl van mij. Zo ja. Eén ding heeft dat het uitgewerkt. En ik kan nog altijd volgende jaar stap ik weer in de jaren. Maar is weer iets geweest. Het is altijd iets goed wat er zo naar uitzien. Goed wat dus wel graag had. Nog altijd niet hoe precies hoe ons het is. Maar dat is daar, like, ons weet. Dat is hier hoe het zo is. Van dat moet zo en zo gebeuren. Dus het geleerd. Dat is wat we zo leren. Dan weer precies hoe het wil zijn. Niet in die oomlik, maar eventually. En als het een andere way dat het weer. Daar is er reden ook. Zo ja, als het bij je geleerd. Actually. En die was actually bij het Tawaya. Dat is actually bij het Tawaya. Onze zie vandaag. Maar het waren altijd het beste van het. Als het nog altijd. Ja, elke keer. Ieder zou dieren te komen. Ik daar, zei het mij. Het is altijd daar voor elkaar. Like letterlijk. Hier jaar was like. Die is hier. My Dat is word. hier. Down is. En dat is ik wat dat is altijd vader zo'n 50-50. Het gaat niet altijd 50-50. Soms dan zeker 20. Dan leer je 80 geweest, of ik was 5, dan zijn 95 geweest. En het is letterlijk voor het jaar was in omgekeerd. Als zij 20 is, dan zeg jij 80. Als jij uit je vader, dan zeg jij 15. My word, ja, jelle so. Jelle kan bij ons in die comments sê hoe jelle jaar was, wat jelle jaar geleer het. Waarvoor is jelle dankbaar? Wat jelle word of the years. Wat het jelle bij andere mensen te zeggen. Ja. The lessons learned. Definitief. Dan maar weer, ja, dit weet wel niet. Jelle, dit was wel mondvol, baie dankie dat jelle geluister het. En ik hoop na hierdie video gaan jullie subscribe. En dan gaan ze nog baie van hierdie talks.
Voor ons heeltemal afsluit, moeder vergeet van die giveaway nie. Subscribe naar onze channel, like die video en comment in de comment section dan. En jullie kan ook wel zeggen hoe jullie jaar was, waarvoor jullie dankbaar, wat heb jullie geleerd en wat jullie samen willen voeren toe. So ja, dank je dat jullie die video samen zo kijken. Dank je wel. Zo veel geleerd. Bye bye.